SC Bolzwart, HJSC en Sleert kan allemaal kleermaatje. Ze spelen het komende seizoentje vooruit met daarin Ellen Fokkema. Net eerder speelde er een vrouw in een eerste Malisch halftal in Nederland. Ik speel al sinds mijn 5e jaar bij deze vereniging. En ik heb altijd al bij de jongens voetbald. En al mijn vrienden die gaan terug naar het eerste. Dus ik dacht, nou ja, waarom ken ik net mooi? Dus toen hebben we verzoeken in te zinnen bij de KNVB. Het is voor u eigenlijk net echt een issue geweest. Ik ben de selecties net en ben de leden of bestuur of wat dan ook. Het is natuurlijk hartstikke mooi dat die stap nou ik naar de senioren zetten werken. Maar voor u viel het eigenlijk net meer als logisch inderdaad. Voor u het 3 keer een verziekdien bij de KNVB om haar in het eerste voetbal te litten. Met 2 aanwijzingen zet het boem daar nou lang omlet taststemming voor jou. Het eerste halftal is nee voor Ellen. Maar ondervinding met voetbal in Tjende Mali, het zal wel. Ik had vorig jaar al een paar keer proberen bij Twadde. En dat ging verder wel goed. Ja, ze had dus al een aantal keer mooi in en ze denkt iets sneller dan... dan dat het doe was. Dus de leerste hoe ik wil omgaan, maar misschien te kwad om fysiek. Maar dat moet je gewoon compenseren met speelinzicht en handelingssnelheid. En dat doet ze heel goed. De helft die ken ik al, dus die vond het natuurlijk heel leuk dat ik kon blijven. En de andere helft die reageerde ik heel enthousiast. Want een peer die kwam van AVC hierheen. En die vreeg zich wel van nou ja, waarom dit nou weer en wat is je de reden voor? Maar toen zit jij en toen dacht ze wel van oh ja, nou ja, waarom ik net, ze kind wel proberen. Zo'n de KNVB de primeur van Farut en Ellen Vermoon bekend maken, hebben haast alle televisie- en radiostations al maar de club bellen. Ze vinden het in mijn naam net zo bijzonder, maar dat moet wel. Vanuit Engeland hier ik al een paar berichtjes hoor, maar ja, ik weet net, mijn Engels is net zo goed, dus dan mag ik nog even doen uittekenen.